Je hebt dus gewerkt als politieagent en je bent dus nu misdaadverslaggever. Ja. Maar als politieagent heb je meer toegang tot bepaalde informatie. Ja. Maar je moet je ook aan meer regels houden. Klopt. Als journalist hoef je eigenlijk niet per se aan regels te houden. Maar heb je ook minder snel toegang aan, tot informatie. Ja. En als je dan een zaak hebt, hoe heb je dan het meeste invloed daarop? Of hoe je iets kunt oplossen als politieagent of als journalist? Nou, het is zeker niet zo dat je natuurlijk als misdaadjournalist niet aan regels hoeft te houden. Ook voor journalisten gelden bepaalde regels. Alleen ik hoef niet het wettig en overtuigend bewijs te leveren dat iemand schuldig is aan iets. In die zin heb je het als misdaadjournalist iets makkelijker. Want je hoeft, laten we zeggen, niet met het wetboek van strafvordering of strafrecht in de hand je onderzoeken te doen. Precies, dat je misschien wel meer vrijheid hebt als journalist om bepaalde dingen te doen. Ja, kijk, als ik een onderzoek wil doen in het buitenland, en dat doe ik dan in het kader van televisieprogramma's die ik maak, dan hoef ik niet een rechtshulpverzoek in te dienen bij dat betreffende land. En ik kan in principe met een cameraploeg of met mijn laptop in het vliegtuig stappen en aan de slag. Dus je kan sneller te werk gaan als journalist. Ja, en je bent ook niet af. Kijk, een dagbladjournalist of een krantenjournalist werkt vrij solitair. Die hoeft niet met een heel team van cameramensen of geluid of redacteur op pad. Dus je bent heel flexibel en je kunt heel snel. Kun je eigenlijk beslissen of je iets gaat oppakken of wat je gaat doen. Dat is een heel groot voordeel en ten opzichte van de overheid. En wat ook een groot voordeel is, en daarom vind ik het soms wel eens onterecht als er met een beschuldigende vinger naar de politie wordt gewezen van ja, maar waarom pakken ze dat niet op en wat is dat voor, waarom lossen ze bepaalde zaken niet op? Kijk, als ik als journalist aan een zaak begin, dan heb ik al wat voorwerk gedaan. Ik ga kijken of de kans van slagen redelijk is. Wat zijn de aanknopingspunten? Ik heb de luxe om te kunnen zeggen, nou die zaak doe ik niet en die zaak doe ik wel. In principe heeft de overheid, politie, Openbaar Ministerie, die moeten natuurlijk gewoon alle aangiftes opnemen en dan pas een keuze maken. Maar uiteindelijk, als je het met elkaar moet afwegen, wanneer heb je, denk je, het meeste invloed? Als journalist heb je veel meer invloed, denk ik. Dat hoor ik ook terug vanuit de criminele hoek. Dat ze echt 10 keer liever een rechercheteam van 30, 40 personen achter zich aan hebben dan een journalist die gaat publiceren in een krant. Omdat dat effect is veel dodelijker voor een crimineel dan dodelijker natuurlijk in figuurlijke zin. Ja. Dan een politieonderzoek, want dat risico calculeren ze altijd in. Maar op het moment dat je over jezelf als boef grote krantenartikelen ziet en je wordt genoemd op televisie en dergelijke, dan weet je eigenlijk dat het einde in zicht is. Want dan gaat er zoveel krachten gaan loskomen. Publiciteit. Je hebt meer macht als journalist. Okay. Ja, dat denk ik. Maar dat geeft je ook een grote verantwoording. Want dat betekent als ook journalist dat, ja, natuurlijk, want je moet daar ook zorgvuldig mee omgaan. Ja. Want je kunt heel veel schade veroorzaken. Als je als journalist, en dat bedoel ik ook, je moet je aan regels houden. Als je als journalist iemand beschuldigt, beschadigt. En het niet klopt. Ja. En het klopt niet, dan kan je iemands leven ruïneren. Is dat wel eens bij jou gebeurd? Nee, maar ik heb wel toch ook soms in de haast om dingen boven water te krijgen. Of in de veronderstelling toch dat je misschien door een publicatie ook wel weer nieuw bewijs kunt krijgen. Toch misschien achteraf gezegd, nou, daar had ik even iets minder gas moeten geven. Okay. Dat had ik even iets rustiger aan moeten doen. Dus eigenlijk is het belangrijkste uitgangspunt altijd gewoon heel goed onderzoek doen voordat je iets opschrijft of voordat je iets roept op tv. En horen en wederhoor toepassen. Dat is natuurlijk ook, zeker in de misdaadjournalistiek, is dat heel belangrijk. Leuk dat je keek. Like, deel en abonneer. Tot snel!